We zijn terug in de Geusselt, waarin we gaan napraten over die eerste helft. Een aantrekkelijke eerste helft. Roberto Lancor, er zat alles in. Een echte derby, hè? Ja, absoluut. Een fantastische eerste helft. Ja, als je dat van tevoren had ingeschat. Ik had het niet verwacht, moet ik eerlijk zeggen. Maar vanaf de eerste minuut tot eigenlijk een paar minuten voor de rust is het op en neer gegaan. Waarbij je toch wel ziet dat MVV, wat alle van onder de ploeg is, meer op de helft van Fortuna speelt. En eigenlijk Fortuna bij counters op het moment dat MVV op de helft van Fortuna balverlies leidt. Ja, eigenlijk toch heel goed countert en zich daar dan gewoon hele goede kansen creëert. Ja, wie is de Overland, de betere ploeg? Ja, op zich zijn ze redelijk in evenwicht. Waarbij MVV wel meer op de helft van Fortuna speelt, toch iets wat overwicht heeft. Maar als je kijkt naar de kansen over en weer, dan zijn ze zeker gelijkwaardig. Ja, als even gaan kijken naar die kansen dan van beide ploegen. Bijvoorbeeld na 5 minuten al, toen Fortuna een hele grote kans kreeg, Roberto. Ja, geweldig. Met deze bal. Goed doorgekopt door Heinrich. En daar leidt MVV toch even niet goed op. Verdedigen aan de verkeerde kant door Van Boksel. En ja, mooi geschoten, maar net voorlangs. En eigenlijk een minuut later direct zeg maar, de kopbal die door Brenny Evers van de lijn wordt gehaald. Ja. Dat is vooral die laatste, die kopbal van Kozaraj en Evers die hem van de lijn haalt. Fortuna kwam daar niet goed weg. MVV kwam daar goed weg. Fortuna dus daar bijna op 0 in voorsprong. Daarna leek MVV wat meer de schroom van zich af te schudden. Begon de wedstrijd wat meer over te nemen, zeker na een half uur. Ja, absoluut. Na die 2 kansen van Fortuna werd de MVV echt wakker. Gingen ze ook beter voetballen, vooral via de rechterkant. Kwamen ze een aantal keren goed door. Gomez die ook een paar individuele acties had. Ja, dan zie je inderdaad dat MVV gewoon goed kan voetballen. Eens even kijken naar de grote kans hier van Thibaut, die dus deze bal mist. Nou, dat ook een goede redding ook, moeten we zeggen, hè, van David Mil. Nog maar eens kijken. Pak hem goed. Maar hier is nog even de eerste instantie de redding. Nou goed, was een ander moment. Maar inderdaad een fantastische redding van Mul, absoluut. Ja, moet er iets gebeuren? Moeten beide trainers hier nog ingrijpen? Nou, ik denk op dit moment niet. Ik denk dat beide teams eigenlijk zeg maar, naar hun eigen vermogen zeg maar, voetballen op dit moment. Het was natuurlijk leuk geweest dat het 2-2 of 3-3 had gestaan. Maar ik denk dat de mensen die op de tribune zitten, zowel in de MVV als Fortuna kan, op dit moment een hele mooie eerste helft hebben gezien. En ik denk niet dat er echt veel gewisseld zal worden. Ik ben benieuwd hoe Fortuna het gaat volhouden. Want het is toch zwaar inderdaad om op eigen helft zo te verdedigen en toch af en toe uit te vallen. En MVV zal moeten proberen inderdaad toch dat gaatje te vinden zeg maar, om die 1-0 te maken. Ja, wat moet nou de doorslag geven in zo'n wedstrijd? Is het ook een factor van geluk op dit moment? Ja, absoluut. Kijk, het is natuurlijk op zich. MVV probeert op basis van voetbal zeg maar, toch door de verdediging van Fortuna heen te komen. Het kost heel veel energie, heel veel kracht. En Fortuna kan inderdaad wat makkelijker op eigen helft verdedigen. Maar ja, ik denk persoonlijk dat toch één moment van een Thibaut of een Gomez of een andere kant met misschien Boymans of Heinrich inderdaad het verschil kunnen maken. Trouwens, Orlando ook. Heeft toch al 2 goede kansen gehad. Laat zich ook goed zien in deze wedstrijd. Dus ja, het zal toch denk ik een individuele actie zijn die vandaag beslist zal zijn. Ja. Waar vooraf nog werd gedacht, MVV thuis de betere ploeg. De statistieken spreken voor zich. Fortuna gaat het hier gewoon heel erg moeilijk krijgen. Dat is helemaal niet het geval vandaag. Nee, inderdaad. Nee, je ziet eigenlijk dat Fortuna, denk ik, inderdaad heel veel vertrouwen heeft gehaald uit de vorige wedstrijd in de afgelopen weken. En MVV heeft dan wel een zware thuisvoordeel. En ook de verwachtingen waren ook dat MVV heel makkelijk zou gaan winnen.
Maar ja, goed, je ziet toch dat ze vanavond in ieder geval tot nu toe aan elkaar gewaakt zijn. Ja, hoe gaan beide ploegen de kleedkamer in met opgeheven hoofd? Fortuna misschien nog meer dan MVV? Ja, absoluut. Kijk, MVV heeft op zich gewoon naar vermogen gepresteerd, denk ik. Alleen Fortuna heeft heel goed verdedigd. En aan de andere kant, ja, Fortuna had ook met 1 of 2-0 voor kunnen staan. Dus in de eerste minuten 1 of 2 goals door Fortuna gemaakt worden, heeft MVV niks te zeggen. En dan lopen de wedstrijd ook anders. Maar ik denk dat ze gewoon met een goed gevoel de kleedkamer in gaan. Even tot rust, even een kopje thee en dan nog zo'n tweede helft. Ja, een kopje thee, dat kunt u thuis ook doen. We gaan even naar de reclame en zo dadelijk terug met de tweede helft. Het commentaar van Maurice de Heus bij MVV Fortuna Sittard. Je bent terug voor de tweede helft van MVV tegen Fortuna Sittard. Op dat moment dat er nog geen spelers op het veld staan. Nog altijd in de kleedkamer. Wat gebeurt er dan in die kleedkamer? Jij kan het weten, Roberto Lanco. Nou, het is een kwestie van even tot rust komen. Iedereen gaat meestal de eerste paar, vijf minuutjes even rustig op het plekje zitten. Misschien hier of daar nog wat verzorging. Even de sokjes recht, even de schoenen uit misschien. En dan begint meestal de trainer toch even zijn verhaal te houden. Dat hij even toch analyseert hoe het eerst zelf gegaan is. Misschien wat puntjes hier of daar op de i zetten. Een paar dingen misschien wat anders tactisch inrichten. Bepaalde spelervattingen die hij misschien even recht zet. Maar voor de rest is het gewoon even tot rust komen, even wat drinken, even op adem komen. En toch even samen weer met elkaar als team de tweede helft ingaan. Ja, MVV heeft misschien wel het grootste belang om te winnen. Moet ook thuis wel. Moet het ook doen voor de derde periode. Wat verwacht je? Een stormloop in die eerste 10, 15 minuten? Nou, ik verwacht dat wel. Ik denk dat MVV inderdaad gewoon nu in het eerste kwartier naar de rust gewoon die 1-0 moet maken.
En ik denk inderdaad, als Fortuna het overleeft om dat inderdaad te bewerkstelligen, dat dat niet lukt. Ja, dan krijgt Fortuna denk ik in de loop van die tweede helft steeds meer kans inderdaad om met een countertje toch een 0-1 te maken. Dus ik denk dat dat gewoon afwachten is hoe dat eerste kwartier zich gaat ontwikkelen. Is Fortuna ook een ploeg waar ze makkelijk kunnen counteren? Wat snelle jongens, hè? Orlando, Rappenman, ja. Boymans die het dan misschien nog zou kunnen maken? Ja, absoluut. Dat zie je in de eerste helft ook al een paar keer, dat ze er goed uitkomen. Met Orlando zeker, die inderdaad de diepte toch zoekt. Dat vind ik wel jammer, een Boymans die niet echt de diepte zoekt. Die is toch meer het aanspreekpunt die vanuit het centrum veel op blijft. En Heinrich speelt een beetje rechts, ja, teruggetrokken half. Is heel gevaarlijk inderdaad met het doorkoppen van lange ballen, zeg maar. En dan is misschien Scheurs die op de bank zit. Toch een type wat inderdaad in de tweede helft zou kunnen invallen. En daar op snelheid zeg maar heel gevaarlijk zou kunnen zijn. Ja, heeft Fortuna nu het meeste belang bij om zo lang mogelijk achterin dicht te houden. En misschien wel in een latere fase van de wedstrijd het initiatief naar zich toe te trekken. Ja, absoluut. Ik ben het helemaal met je eens. Ik denk dat Fortuna inderdaad op dezelfde voet door moet gaan. De balverlies gewoon terugzakken op eigen helft. Het klein houden. Proberen het balverlies te dwingen. En zodoende op de counter te spelen. Ja, het is een prachtige atmosfeer. Een prachtige stemming ook. Supporters, ze moeten er nu voor gaan. Hè. Dit zijn de beslissende 45 minuten. Ja. Voel je het ook als speler? Ja, absoluut. Dat is toch inderdaad voor de wedstrijd denk ik inderdaad. Ja, goed, wij hadden zelf dat gevoel al. Nou, als je dan zo'n eerste helft hebt. En dat heb je als speler ook dat gevoel. Ondanks het feit dat het nog 0-0 is. Heb je toch het gevoel van hey, hier valt wat te halen. Zowel voor MVV als Fortuna. Nou, dan is het gewoon heerlijk als je na de rust zeg maar na een kwartier even lekker bijkomen. Kopje thee. Inderdaad die tweede helft in mag gaan. En ja, dan ben je erg gebrand om met name die eerste kwartier inderdaad. Ja, toch het verschil te gaan maken. Ja. Als we even gaan kijken naar de mensen die nieuw zijn in deze derby, die het voor het eerst mee gaan maken, hebben we het over Brenny Evers. Ja. Jongen die nog kort geleden bij de amateur speelde en hier een geweldige partij speelt op de mat. Ja, absoluut. Brenny heeft een aantal jaren in Duitsland, zeg maar, in de derde Bundesliga en ook tweede Bundesliga gespeeld. En dat is toch een competitie waar heel veel op kracht en ja, goed toch snelheid gespeeld wordt. En ik moet zeggen, hij valt me in positieve zin op. Ik heb hem eigenlijk weinig of niet zien spelen. Maar hij valt zeker heel erg goed op. Ja, en als we kijken dan aan Fortuna's zijde. Wie verwacht je daar? Wie is dan de man die het zou kunnen gaan maken? Hier? Nou, als je kijkt op zich, dan is Heinrich wel een speler die inderdaad met dan wel het doorkoppen van een bal. Maar toch ook aan de bal wel mogelijkheden heeft. Bal vast. Nou, absoluut. Ik denk dat Orlando inderdaad ook echt zo'n hele onberekenbare speler is. Die uit het niet een goal kan maken. En ik moet zeggen, bij Vlagen was je Charlie van Ouweland. Inderdaad toch een klein spelertje, heel behendig, kap en draaien. En als je bij die kan vaak de inleiding zijn van een counter. Op het moment dat die aangespeeld wordt, kan wegdraaien en dan toch een diepe bal kan geven. Ja, dan is dat ook al iemand die verschil kan maken. Absoluut waar. De spelers laten nog even op zich wachten. Je hebt ons misschien nog eens gelegenheid om toch nog eens even terug te kijken naar die kansen van beide ploegen. Bijvoorbeeld de kansen van Fortuna in de beginfase. Dus al na 5 minuten bijna die score opende met Grabovac die de bal voor langs schoot. Hier zien we nog eens keer daar die mogelijkheid. De doorkop is prima. Grabovac die voor langs schiet en dan de mogelijkheid aan zich voorbij laat gaan. Waar het toch heel snel al 1-0 had moeten zijn misschien. Ja, absoluut. Ja, en dan direct daarna uit die corner inderdaad de kopbal van... Hoe heet hij? Varenec? Of Kovanec? Kozarac. Moeilijke naam. En Evers. En ja, fantastische redding. Want de bal lijkt tussen zijn benen door te gaan. Maar Brenny houdt inderdaad toch de bal voor de lijn weg. Absoluut. Die andere kansen die waren nog dus nog een keer voor Günther Thibaut. Die hem misschien had moeten maken. Maar dankzij die geweldige redding van David Meul. Die er hier prima uitkomt. Zijn beide partijen nog altijd met een 0-0 stand de rust in gegaan. Hier die klasse redding van die Belgische doelman. Goeie voorzet van Di Lallo. De goede knik van Günther Thibaut. Maar de redding van Meul mag er zeker zijn. Deze kans die erop volgt. Opnieuw is het Meul die ertussen zit. De schotkans nog, maar dan blokkeert de verdediging deze actie. En zo is deze man, David Meul, toch ook een beetje de held van Fortuna in die eerste helft. Spelers komen langzaam het veld op. Gaan we eens even omdraaien om te kijken of er wat wissels op dit moment waar te nemen zijn. Fortuna in dezelfde dezelfde opstelling. Nog altijd ook aan de MVV-zijde geen wissels. Misschien aan de bovenzijde. We eens kijken bij het commentaar van Maurice de Heus of hij nog iets kan waarnemen vanaf daar. Tweede helft. Goed, dankjewel jongens. Nee, ook van hier voorlopig nog geen wissels te bespeuren. Aan de beginfase dus van die tweede helft met hier Gomez. Die dus inderdaad gewoon goed genoeg gerecupereerd is van de griep afgelopen week om ook aan het tweede bedrijf te beginnen. En hier Günther Thibaut, de man van de twee grote kansen. Fortuna Sittard nu spelend naar de MVV-aanhang. En MVV dus richting Sittardse fans. Het zal zeker voor MVV een nadeel zijn. De Fortunezen wonnen de TOS.
Een wedstrijd dus, zoals u ook al hoorde, van Sander Gleijkers en Roberto Lanco, waarin Fortuna verrast. De statistieken waren zeker niet in het voordeel van de Sittardse ploeg. Van de laatste ontmoetingen won Fortuna hier eigenlijk de laatste keer pas in 1998. Die andere 18 keer lukte het nooit. Maar Wiedemeyer fluit voor het tweede bedrijf. En Fortuna dus op zoek naar misschien wel een stunt hier in Maastricht. Met MVV en Van Boksel. En Meul als held van de eerste helft met de balbezit. Moet je natuurlijk ook een beetje geluk hebben als keeper met die prachtige redding. Vlak daarvoor die ongelukkige bal op de lat. En die hoge voorzet die Meul liet vallen. Maar voorlopig houdt hij de nul. Simone op Vanek. Bruls onderschept, maar kan niet controleren. De jonge man dus uit Eupen die dit jaar naar MVV kwam. Het grote talent eigenlijk op het middenveld. En Trabzonspor houdt hem in de gaten. Boymans opent op Heinrichs. Evers in de achtervolging samen met Dilallo. Boymans met Dolondo. Bruls. En Vanek. Londen met Briesink. Vanek door. Prima actie van de Duitser. Laat hij de bal over de achterlijn lopen. Zeer ongelukkig. Want de ruimte was er voorin. Gomez. Met Bruls. Vanek ervoor. Met billen en benen. En Bruls weet dat Briesink mag gooien. Die winst is voor Vanek. Fortuna Sittard dus. Dat vooralsnog de punten ook goed kan gebruiken. Al was het alleen al om van die laatste plaatsen weg te komen. 17e nu in de Jupiler League. 2 keer gewonnen dit jaar. Maar vandaag alleszins overeind gebleven. Van den Ouweland. Prima opening op Simone. Krijgt Simone geen seintje en kan Bruel overnemen als Wiedemeyer de overtreding constateert. Maar daar had meer in gezeten voor Fortuna Sittard. Student Akin krijgt de overtreding mee van de Ouweland. De man die van Rode JC naar Fortuna kwam. Gomez achter de bal. En voorin Thibaut, Bulent, Tobiasen en Van Boksel. Dat zijn de gevaarlijke mannen aan Maastrichtse zijde. Vooralsnog afgestopt door Meul en Grabovac. En weer wint Meul. Was gisteren te gast bij de aftrap David Meul. Met deze diepe bal op Boymans. Heinrichs, Olondo, Boymans voor de goal.
Meul en ook Bofin, de doelman van MVV, melden dat ze in ieder geval aan de supporters heel goed merkten dat deze derby eraan zat te komen. Het fluitconcert is voor Van den Ouweland. En Bofin. Met Boijmans die dan doorgaat op de keeper. Bofin laat de bal los, maar Wiedemeijer had het al gezien. De jonge doelman van MVV komt uit de jeugdopleiding van PSV, waar hij dus nog speelde met Marcellus. En hij krijgt voorlopig het vertrouwen van Chapa. Tobias van Boksel zoekt naar Thibaut. Ongelukkig van Simone. Castellana, opulent. De man die met name de laatste weken speelt. En Castellana probeert dan te openen. En dit is een actie waar de Sittardse fans in ieder geval nog traumatische herinneringen aan hebben. Want eerder dit seizoen ging het toen mis. Veroorzaakte Meul een strafschop. Nu lukt het. De combinatie Eutjal Meul. Uit het spel van MVV met deze bal van Briesink. Ze zijn de eerste 6 minuten in de tweede helft in ieder geval minder spectaculair dan de opening in het eerste bedrijf. Met die twee grote kansen voor Fortuna Sittard. Activiteiten nu ook op de bank bij MVV. Haastroep loopt zich warm. De man die de laatste week geblesseerd was. En vandaag gepasseerd werd. Ten faveur dus van Boksel. Die neemt voorlopig zijn plek in, achter in de verdediging met Tobias. Als Fortuna weer mag gooien, dan is dat Charlie van Ouweland. Riesink. Simone. Buitenspel lijkt het van Boijmans. Mag door van Wiedemeijer. En Bruels met de opening op Di Lallo. Bruels dan door aan de linkerkant. Simone in achtervolging. Simone heeft een gele kaart. Moet voorzichtig zijn. Briesink. Oh. Prima bal van Bruels. En Thibaut kwam een kuif tekort. Eerste goede aanval van de MVV'ers in het tweede bedrijf. En een prima voorzet. Thibaut die weer net iets te kort komt. Presteert de hoekschop van Gomez. Tweede paal. Voor een red. Simone op Ruels. Gomez opnieuw. Van Ouweland. Olondo met ruimte. Met Castellana. Rolando heeft de versnelling en de truc. Hij haalt er voorlopig niet meer uit dan in ingooien. Met de sfeer van de 10.000 in de Geuzelt. De man die vorige week scoorde, zorgde toen voor de Sittardse overwinning. Maar ook de Fortuna-fans eindelijk weer een keer reden tot juichen. En dat is goed om te zien in Sittard. Bulent, verlies van Voren en Simone.
De inworp voor Fortuna. Julent voor het laatst aan de bal. En zo zie je toch dat de ploeg van Reinders wint aan zelfvertrouwen. Wint ook aan geldingsdrang. En weet dat na 10 minuten in de tweede helft de 0-0 nog alle perspectief geeft op een goed resultaat voor de Fortunezen. Boymans krijgt een duwtje van Tobias Wiedemeijer. Geeft de vrije trap. En dit zijn dan de kansen voor de Fortunezen. Dit zijn de momenten dat de lange mannen naar voren kunnen met Kozarac. De man die dus na 5 minuten die grote kans kreeg uit de hoekschop. Met ook de man centraal achterin, Grabovac. Die voorlopig heerst in het luchtruim. Maar dat is dan het verdedigende 16 meter gebied. En Heinrichs natuurlijk. Voren met de voorzet. En daar lopen Simone. En Boymans. En Öcal elkaar in de weg. Want Öcal. Met alle mogelijkheden zou je zeggen. Met Vanek. En een gelukje bij Gomez. Dilallo. Nou weer een ongelukkige bal van de Simone. Vanaf 2004 ondertussen bij Fortuna Sittard. Angelo Simone kwam van Genk. En zo koestert Fortuna toch al die Genkse connectie. Met Van der Ouweland die probeert een Boymans te bereiken. Maar toch de kansen zouden moeten liggen voor Fortuna Sittard. Het centrum van NVV is niet al te snel. Maar voorlopig kan Boymans daar niet op profiteren. Vraagt hij de bal vooral in de voeten. En niet zozeer in de diepte. Van der Ouweland. Tobias brengt Bouffet in de moeilijkheden, want daar was Boymans met een gelukje bij Gomez. Dilallo. Julen Takin op Dilallo. Charles ertussen. NVV opnieuw. 12 minuten ondertussen in de tweede helft. Stand nog steeds 0-0 bij NVV tegen Fortuna. Met een prima actie van Evers op Dilallo. Maar voorlopig Grabovac als de koning achterin. De Serviër, de Frans Curver eigenlijk, naar de achterhoede gedirigeerd. En dat doet hij prima. Dilallo. Vanek verliest dan van Castellana. En dat is een hoekschop voor NVV. Hey, 21 mensen op de helft van Fortuna met de bal van Gomez. En de nieuwe hoekschop voor NVV. Kozarac, de winnaar met Dilallo. Dilallo zoekt naar Thibaut, zoekt naar Bruls, maar vindt Simone. Simone opent door Polondo en dan gaat Boymans. En dan buitenspel voor Thibaut. En dit was dan een van die momenten voor Fortuna Sittard, waar MVV voorin stond en Boymans de ruimte had. Maar de jonge spits niet aangespeeld kon worden. Heinrichs. In het grondgevecht met Dilallo. Oh, Boymans. En de win van Boksel.
aan het eerste echt gevaarlijke moment voor Ruud Boijmans. Die weet dat VVV meekijkt. Twee doelpunten vooralsnog voor de jonge man uit Born. Met Boffert die blijft staan. En dan heeft hij geluk dat Eutjal de bal precies in zijn handen kopt. Keeper van MVV kwam uit. Ging terug. En viel op de knieën met de bal in de hand. Ruls. Ruls opnieuw, maar verliest van voren. Dekking, dekking. Maar waar moet hij dan naartoe? Ramon, prima. Kozerac zoekt dan opnieuw naar Boijmans en vindt hem. En we komen bij Heinrichs. Fortuna manifesteert zich duidelijk in de tweede helft. Heeft veel vertrouwen geput uit dat eerste bedrijf. En nu de diepe ballen van Ouweland. Geen buitenspel, wel buitenspel. Het vlagsignaal kwam laat. En op het randje van de Nauweland. Boijmans wel buitenspel, maar die doet niet mee. En daar heeft MVV geluk. Het is wel de plek waar de kansen liggen voor Fortuna. Op snelheid achterin. Met Briesink. Die weet waar de kansen liggen voor MVV. Zoeken naar Günther Thibaut. Drie keer succesvol de laatste twee wedstrijden. Met Bulent. Londo. Bulent Akin opnieuw met een goede actie van voren krijgt de bal terug van Londo. En er is ruimte bij Van de Ouweland. Die zoekt naar Boijmans. Maar de paas is dan net niet scherp genoeg. Maar gevaarlijkste momenten in die eerste 17 minuten voor het doel van MVV. Met Van Boksel. En onvrede op de tribune. Boijmans. Ongelukkig op Simone. Kom eens. Van de Ouweland. Simone zoekt naar Vanek. Maar zo lijkt het dat Fortuna voorlopig het geheim van de Maastrichtse aanval heeft ontrafeld. Dat het weet dat Gomez naar binnen komt. En dat de acties buitenom toch eigenlijk vooral komen van Dilallo. Maar ook dat voorlopig nog zonder echt groot gevaar in dit tweede bedrijf. Londo. Briesink krijgt hulp van Akin Bulent. Maar Londo blijft overeind. En de vrije trap is er voor Fortuna Sittard. Chapa niet tevreden. Ziet dat zijn ploeg het moeilijk heeft in de eerste 20 minuten van de tweede helft. Kozarac voor de vrije trap. En Vanek met de opening. Hier,
En dat is Boymans. En dat is Heinrichs. Vanek. Doelpunt. 0-1 voor Fortuna Sittard. En zo bekroont de Sittardse ploeg de sterke start in de tweede helft. En komt Vanek in precies dezelfde positie als 5 minuten in het eerste bedrijf, het tweede bedrijf. Toen liet hij de bal over de achterlijn lopen. Nu krijgt hij hem wel voor. En is de euforie compleet in de Sittardse dienst. Daagt Vanek het publiek nog even uit. Met Heinrichs. En worden de steunbetuigingen gezocht bij de eigen aanhangers. Wij kijken naar de actie van Vanek. Redding nog van Boffin. Boymans met de kopbal. Heinrichs. En dan Vanek. En wat een ongelofelijke verrassing zou dat zijn. Zoals gezegd, Fortuna nog niet gewonnen op vreemde bodem. Van de 19 ontmoetingen in de Geuzel tegen MVV slechts 1 keer als beste uit de strijd in 1998. Toen nog met trainer Van Marwijk. Toen ook bijvoorbeeld nog met Mark van Bommel. Toen werd het 4-1. En de laatste jaren eigenlijk weinig succes. De laatste 4 jaar verloren. En vorig jaar die 2 vernederingen tegen MVV. Maar wat een revanche zou dit zijn. Als de vlam langzaam in de pan dreigt te slaan. En Bruls tot orde wordt geroepen. En dan loopt ook aan Fortuna kant Danny Schreurs warm. De man die bij MVV zijn opleiding kreeg. Maar die eigenlijk de laatste weken een beetje buitenspel raakte nadat hij een akkefietje kreeg met zijn eigen speler en op de vuist ging in een thuiswedstrijd met Jürgen Heinrichs. Simone verkwam toen eigenlijk erger en kostte Schreurs zijn plek. Fortuna met Heinrichs. Simone. Opent. Maar dat telt dan eigenlijk niet meer, want ineens begint ook de klok in het voordeel te tikken van Fortuna Sittard. 67 minuten betekent nog 23 te gaan. En Fortuna dus op die 1-0 voorsprong. Met ook bij MVV een wissel die eraan komt. Guven Kavoens gaat erin komen. En Hakim Bulent komt eruit. ...19 jaar... ...deze Turkse Belg die er nu in komt. En zo heeft Chapa dus toch al een hele Turkse connectie ondertussen geïnstalleerd bij MVV. Voorlopig tegen Fortuna is het niet genoeg met Boymans. Lana. Cavus mag zich meteen melden. Lijkt een beetje achter de spitsen te gaan spelen. Ja, Thibaut in het centrum. Dilallo dan op links. En Gomez op rechts. En daarachter dan die 19-jarige Turkse Belg. Statement maakt Fortuna hierop. Na alle speculaties over het einde van de club, over de salarissen die niet betaald werden, de mogelijke samenwerking met Rode JC. Dan blijkt dat voetballers vooral antwoorden binnen de lijnen
En zo leidt Fortuna na 70 minuten met 1-0 in Maastricht. Gomez. Diepe houdt Gomez. Dat is niet zijn sterkste been. De Belg dus, die topscorer werd nog in de Belgische tweede klasse. Die eer die deelt hij met Günther Thibaut. Fortuna Sittard dat voorlopig gewoon in dezelfde samenstelling blijft spelen. Dus van de Ouweland naar voren geschoven. Boymans diep. En Orlando via de linkerflank. Van Boksel. En zo ging het vorig jaar zo makkelijk. 11 doelpunten in 2 wedstrijden tegen Fortuna Sittard. Toch in grote lijnen dezelfde verdediging. Maar vandaag heeft MVV het moeilijk. Zeker in de tweede helft. Ondertussen meer activiteiten langs de zijkant voor MVV. Want ook Baal loopt zich warm. Alphaba uit Guinea, 18 jaar. En dan zijn het toch dadelijk de jonge jongens die het moeten gaan doen voor de Maastrichtenaren. Voorlopig Gomez. Die is wat ouder. En hij mag gaan zoeken naar de kruin van Günther Thibaut. Of deze Tobiasen. Heinrichs wint. En van de Ouweland zoek naar Orlando. Barcelona. Ivanek. Voorlopig dus de man van de wedstrijd toch met dat doelpunt. De MVV slaagt er niet in om dat sterke centrale deel van de verdediging van Fortuna te ontrafelen. Bruels via de zijkant tegen Vanek. Maar de mannen Kozarac en Grabovac die heersen voorlopig in het Sittardse luchtruim. En ook Dilalo heeft de speciale truc nog niet gevonden. Boymans nog niet de Boymans van de laatste weken. Had wat last van een rugblessure, speelde daarom ook vorige week niet. En de nieuwe man. Hij haalt er wel een hoekschop uit voor MVP. Met Dilalo. Die hem gaat inswingen. Dan weet David Mul dat het gevaarlijk wordt. Want dit de man van de doelpunten. Bruls. Kozarac wint. Simone van de Ouweland. Ruimte voor Fortuna. Voor de counter. Met Simone. Van de Ouweland. Voor de goal Boymans. Orlando kan ook. Simone. Orlando.
ze vallen de forse gaten tussen aanval en verdediging van MVV. En liggen daar toch grote kansen voor Fortuna. Zoals hier. Olondo. Boijmans buitenspel. En een wat ongelukkige trap van Bovin. Want de klok tikt in het voordeel van Fortuna. 15 minuten nog. De 1-0 voorsprong voor de Sittardenaren. En een stunt lijkt hier toch in de maak. Het zou pijn doen voor MVV. Niet alleen voor wat betreft de plek op de ranglijst. Maar vooral ook voor die derde periode. Want daar gaat dan de goede uitgangspositie. Nu zijn zij 2. Gomez. Schal neemt dan verder geen risico. Hij geeft de nieuwe hoekschop weg voor MVV. Met opnieuw Dilallo. Die zich gaat melden. En de Sittardse aanhang. Die de voorsprong koester. Tobiasse. En dat was de kans voor de Deen. Maar wat een geweldige redding van David Meul. En samen met Vanek mag hij straks het predicaat man van de wedstrijd mee naar huis nemen. Mocht het blijven bij deze 1-0. Nieuwe hoekschop ondertussen van Dilallo. Met hier de geweldige redding. En nu Boijmans. Ruels met het schot. Simone. En de ruimte weer voor MVV. Met Olondo en Van der Ouweland. En voor in het centrum. Olondo, tweede paal van de Ouweland. Maar een prima reactie van Boksel. En van de, ja, Wiedemeijer geeft de hoekschop, maar geeft dan ook de kans voor de wissel. Haastroep komt erin. Die komt erin voor Vanek. Sorry, Vanek gaat. Nee, Vanek gaat voor de drinkbus. Haasel komt erin voor Dilallo. En Danny Schreurs. Die gaat wisselen. Nou ja, dat duurt nog wel even voordat we die Fortunees zullen zien. 77 minuten op de klok. Dus die blijft nog even staan. Boijmans gaat eruit. Danny Schreurs dus. Als Fortunees binnen de lijnen in de geuzelt. Een echte Maastrichtse jongen. Hij krijgt nog 12 minuten. Thibaut, dan maar zelf. Op Dilallo. Met voren. Bruels met de bal. En daar is Briesing. Bruels. Tobiasse. Gomez. Van Boksel. En weer Meul. Het is de 5e fantastische redding voor de doelman van Fortuna. Kwam afgelopen jaar eigenlijk via het VVCS-team en zit daar terecht als opvolger van Christiane. En houdt voorlopig zijn ploeg in de race. Met de laatste stormloop van MVV. Tenminste nog 11 minuten. Met Danny Schreurs nu als diepe man bij Fortuna. Een Haastroep die zich ondertussen heeft geposteerd naast Tobiasse. Betekent dat Van Boksel een linie doorschuift. Gomez. Duwtje. Vrije trap, zegt Wiedemeijer. Londen met het voetje. Een aanvallersfout, laten we hem zo noemen. Want de kans voor MVV
Met als kandidaat schutters Tobiasen, Bruls en misschien Thibaut. Ja, met die Meul in het doel. Die is niet te kloppen vandaag. Zou je bijna denken. Thibaut. Als Thibaut hem gaat nemen, dan weet je dat hij niet voor de goal gaat komen. Want dan had hij er zelf moeten staan. En weer tijd dus voor Meuls. En de klok begint te tikken voor deze Castellanen. Heinrichs op Schreurs. Een onvoorspelbare voetballer, Danny Schreurs. Hier is Öcal. Het werkt in zijn voordeel, die onvoorspelbaarheid. Maar soms ook in zijn nadeel. Met deze diepe bal. Maar Grabovac wint weer. Maar zoals gezegd, Danny Schreurs dus. Een beetje onbezonnen af en toe. Het kostte hem zijn basisplek. Als nu Tobiasen overneemt. Maar ondertussen grote afstanden tussen de linies bij MVV. En voorlopig heet het recept lange bal. Met Van Boksel en Thibaut die de ballen diep willen. Bruls. Met Evers die de vleugel niet meer kan belopen. Dan moet het via Cavus. Maar die verliest van Grabovac. ...82 minuten. De voorsprong dus voor Fortuna Sittard nog steeds met 1-0. En als je het zo ziet, dan heb je niet het idee dat Fortuna hier nog gaat bezwijken. Ja, met Thibaut hebben we dat vaker gezegd. Voorn. Zoek naar Van de Ouweland. Evers ertussen, Bovin. Haastroep. En Briesing. Gomez. Fortuna. 7 minuten nog verwijderd van een geweldige stunt. Op het moment dat de begrafenisondernemer al gebeld is, staan de Fortunezen op. En zorgen ze door die treffer van Nico Vanek dat ze voor het eerst in een decennium weer gaan winnen in Maastricht. En wat een stunt zou het zijn voor José Reiners, die dus hier trainde, die hier voetbalde. En die zeer gespannen vandaag het veld betrad. Voorn. Met Grabovac, die zichzelf in de vijandelijke 16 meter durft te laten zien op dit tijdstip. Op 6 minuten voor het einde. Hij haalt er een inworp uit voor Fortuna Sittard. En zo klinken 6 minuten voor het einde ineens de eerste fluitsignalen in de Geuzel. Met Castellana. En Van Boksel. Bruls vrij. Bruls krijgt. Maar Bruls haalt niet. Bal niet over de zijlijn geweest. Dus mag MVV verder. Dus is het Thibaut. Die buitenspel gegeven wordt. Zeer tot onvrede van het publiek. Maar op 5 minuten voor het einde staat toch nog steeds die 1-0. Beter de 0-1 voor Fortuna Sittard.
Geurs. Niks aan de hand, zegt Wiedemeijer. En MVV mag verder via Haastroep. Cavus. Zocht naar Haastroep. Van de Ouweland. Geurs buiten spel. Daarom krijgt hij hem niet. Vanek kan. Vanek krijgt. Vanek is door. Vanek legt hem breed. Maar voren vindt het gaatje niet. En MVV ontsnapt op 4,5 minuut voor het einde. Blijft dus de 1 tegen 0 met Gomez en Olondo. Thibaut. Maar het is niet het MVV van de laatste week. Het is niet het MVV van de overtuiging van de wedstrijden bijvoorbeeld van AGOVV. Waar de ploeg drie keer scoorde, maar veel kansen kreeg. En voorlopig dus nog 0. Ook voor deze man, Günther Thibaut. Castellana op 3,5 minuut voor het einde met Gomez. En die 0 tegen 1 stand voor Fortuna. De nieuwe man Cavus. Bij de tweede paal. Maar dat kan Gomez niet belopen. En zo krijgt ineens de opmerking van Günther Thibaut wel een hele wrange bijsmaak. Hij vroeg de Fortunezen nog of ze hun mobiele nummers, hun 06-nummers, opnieuw hadden geprogrammeerd in misschien 07-nummers. Refererend aan de overwinning van MVV in Sittard afgelopen jaar. Maar Thibaut kijkt nu tegen die 0-1 achterstand aan. En MVV maakt eigenlijk op geen enkele manier in die tweede helft de indruk dat er veel doelpunten nog gaan vallen. Tobiasen. Bruls. Met Van Boksel die nog steeds last heeft van zijn schoen. Ja, die zit nog te lepelen. Dus dat gaat niet. Die zat er al een tijdje, Bruls. En blijkbaar niet goed opgelet bij de veterstrikken. Want 88 minuten hebben we op de klok. En je zou wat meer urgentie verwachten. Maar nu is ook Van Boksel met schoenen weer terug. Krabovac. Castellana op Gomez. Castellana. Verlies van Simone. En Kozarac werkt dan weg als Simone een tikje krijgt van Castellana. Dat viel wel mee. De Simone, die zien we ongetwijfeld dadelijk terug als we weer een minuutje van de klok hebben laten verlopen en ondertussen 89 minuten op de stadionklok staan. Wij dus de laatste 60 seconden ingaan voor Fortuna Sittard. Met die 0-1 voorsprong voor de ploeg van Roger Reinders. En zo lijkt het dat Fortuna voor het eerst sinds Bert van Marwijk, voor het eerst sinds 1998 weer gaat winnen in Sittard. Castellana. Langs voren. Maar niet langs Jan. Ofwel, hij krijgt de vrije trap. Bruls. En dan weet je op zo'n moment natuurlijk wel dat het sterke punt van MVV juist zit op dit soort momenten. Het werd erin gehamerd door Maaskant. Ook bij slechte wedstrijden kan MVV scoren. Gomez met de bal, die is te hoog en te diep. We krijgen 3 minuten extra tijd als Fortuna klaar staat om opnieuw te wisselen. Rick Geene
de jonge Fortuna verdediger is klaar om in te vallen. Als de extra tijd is ingegaan en Fortuna dus nog 3 minuten verwijderd is van een geweldige stunt in Sittard. En mocht het dan inderdaad de laatste derby zijn, mocht het de laatste wedstrijd zijn van Fortuna Sittard op Maastrichtse bodem, dan staat er in ieder geval een overwinning. Charlie van Ouwenland maakt plaats. Graaf Philippe brengt met trots Rick Genen. Want op basis van de tweede helft kun je absoluut niet zeggen dat die 1-0 voorsprong van Fortuna onverdiend is. Vanek de doelpunt te maken. Buitenspel dan voor Danny Schreurs. En MVV met het laatste wanhoopsoffensief in de laatste 2 minuten. Mitchell. En de tijd voor David Meul, de man die met 2 geweldige reddingen in de eerste helft en 2 goede ingrepen in de tweede de 0 op het bord hield. En Fortuna dus voorlopig aan de 3 punten lijkt te helpen. Want wat redde die prachtig op die kopbal van Thibaut in de eerste helft. En de geweldige inzet van Tobiasen vanaf 5 meter in het tweede bedrijf. Haastroep. Met Bruel. Rabovac. En dan Thibaut. Maar er is weinig steun voor de Maastrichtse spits. En hij krijgt de vrije trap mee bij deze overtreding van voren. Het zal waarschijnlijk de laatste kans worden voor de Maastrichtenaren. En ook Boffin, de keeper van MVV, dan mee naar voren. Meul, half. Hoekschop MVV. Laatste kansen voor de Maastrichtenaren. Boffin dus in het wit mee naar voren. Het is de langste man voorin. Het zou een ontknoping zijn. Bruls. Haastroep. Timone die wegwerkt. Boffin die dan terug moet zijn doel in. Maar Evers. Die is er op tijd. Maar Fortuna met balbezit. Met voren. Op Danny Schreurs. Geen buitenspel. Danny Schreurs. Doelpunt. 0-2. De beslissing door Danny Schreurs. En alles en iedereen van Fortuna Sittard komt dan het veld in. En wat een doelpunt zeg voor die man die zijn jeugdopleiding kreeg bij MVV. Een echte Maastrichtenaar. Hij velt hier het vonnis over zijn MVV. De 0-2 in blessuretijd. En dan moeten ook de reservespelers terug. Maar zien we hier een sensatie in de maak. En ik wil wel stellen dat dit het mooiste moment is in de voetbalcarrière van Danny Schreurs. De prima controle. Briesing komt er niet meer bij. Met links schuift hij binnen. Boffin verslagen. En Fortuna op 0-2. En juist op dit moment. Juist op dit moment als Wiedemeijer voor het einde van de wedstrijd fluit. Juist op dit moment als Fortuna als club ten dode is opgeschreven. Haalt de ploeg uit 0-2 bij MVV. Het is een verdiende overwinning met doelpunten van Vanek en Schreurs. En alles en iedereen gaat dan het veld in. En kijk naar de euforie aan Sittardse kant. Het zijn geen spelers waarvan het lijkt alsof ze een maand geen salaris hebben gehad. Of voor een in Maastrichtse dienst viert hier zijn triomf. En de 7-0 van afgelopen jaar in Sittard is weggepoetst. 0-2. De Maastrichtenaren zoeken de kleedkamer op onder een groot fluitconcert van de eigen aanhang. Maar wat een beladen overwinning van Fortuna Sittard. Rabovac heerste achterin. En Simone zal zelden zo blij zijn geweest in Fortuna shirt. Want eindelijk is er ook voor Fortuna weer een keer wat te juichen. Is er een keer een echte winst. En hoewel het geen prijs is, voelt het wel als een echte trofee.
0-2 dus de overwinning voor Fortuna Sittard. En we kunnen gaan naar de eerste reacties op het veld bij Sander Kleikers. Inderdaad, Maurice, vrolijke gezichten bij Fortuna Sittard, maar een triest gezicht naast me bij de man die het doelpunt misschien had moeten maken bij MBV, Gunther Thibaut. Gunther, wat ging er mis vandaag? Ja, een aantal dingen. Hè. Ten eerste natuurlijk de kansen die we hebben, die maken we niet af. De keeper speelt denk ik ook de partij van zijn leven en neemt hier een paar ballen waar dat we al met onze handen in de lucht stonden. En dan ja, lopen we natuurlijk op een heel domme goal. Die vrijschop die gebeurt, die ja, loopt gewoon helemaal alleen weg daar. Kan ook nooit gebeuren. Ja, heel pijnlijke nederlaag. Echte domper, echte wedstrijd wel, komt extra hard aan? Ja, zeker. Dit is een match die je nooit mag verliezen. Dus ja, zeker door tegen wie dat we spelen. Ik denk dat extra hard is en extra pijnlijk. Ook een dreun voor de ranglijst als het gaat om die derde periode. Ja, zeker. Ik denk dat we daar niet direct moeten naar kijken. Het is al erg genoeg nu dat we deze nederlaag oplopen en ook tegen Fortuna. Dus even slikken. Ga slikken, gaan verwerken. Dankjewel Gunther Thibaut voor dit moment. We gaan kijken naar een andere Belg. Misschien wel de man of the match voor Fortuna Sittard. Komt hij aan, de lange man. Dan gaan we omhoog kijken. David Mul, man of the match. Oh, het ging lekker vandaag. Hè? De eerste helft enkele reddingen kunnen doen. En de tweede helft heeft ons ploeg schitterend gevoetbald. Rustig gebleven, gewacht op de kansen. En gewoon afgemaakt, koelbloedig. En een doelman die vandaag niet te passeren wil. Ja, ik had het gewoon gezegd voor de wedstrijd. Speciale beleving vandaag, pak gewoon alles. Ik wist het op voorhand. Dit is een hele belangrijke overwinning voor Fortuna, kan me zo voorstellen, in een periode die zo ontzettend zwaar voor jullie is. Dan is die extra lekker. Ja, zeker. Toch een Limburgse derby en als wij de baas zijn vandaag gewoon. Nu hebben we getoond aan Limburg zeker dat Fortuna zeker niet mag verdwijnen. Zeker niet. Dat is vandaag aangetoond. Zeker en vast. Gewoon de 3 volle punten komen pakken hier. Het is pas de 2e keer in de historie, wist u dat? Nee, dat wist ik helemaal niet, maar het voelt gewoon lekker nu. Je hebt mee geschiedenis geschreven. Dank u, ja. Veel plezier met vieren. Dank u. David Mulder is de man van de wedstrijd. Eens even kijken, Roberto, dan naar die wedstrijd. Ongelofelijke wedstrijd. Ja, fantastisch. Na zo'n eerste helft waarin het eigenlijk allebei de kanten opkwam, waarbij de ploegen genoeg kans creëren, ja, krijg je eigenlijk een tweede helft waar uiteindelijk Fortuna dik verdiend vindt, vind ik. Na de rust, ja, dan zie je dat MVW het wel probeert, maar veel te veel de lange bal speelt. En uiteindelijk dan ook geen kans afdwingt. Alleen maar ja, hoopt op een moment van of die bouwt. Ja, ik vind het fantastisch. Ik vind het heel leuk van Fortuna dat ze op deze wijze deze wedstrijd winnen. Laten we even de belangrijkste momenten van deze tweede helft erbij nemen. Natuurlijk het doelpunt van Fortuna. Het is een ware scrimmage. Er gaat allerlei moeilijke ballen aan vooraf. Hier heeft Heinrichs de mogelijkheid. Die wil rustig blijven. Dan schiet hij. En dan zien we de knal en de goal van Nico Vanek. Ja, geweldig. Absoluut heel leuk. Ja, een hele aparte goal. Via veel schijven. Wat geluk, wat pech. En uiteindelijk, ja, goede schijnbeweging van Heinrich, dan blokt de keeper hem nog. Ja, en dan is het keihard, ogen dicht. Absoluut waar. De knalharde 0-1 was dat voor Nico Vanek. Aan de andere kant, we spraken met de man of the match. Misschien mogen we hem al zo noemen, de doelman van Fortuna Sittard. Met enkele geweldige reddingen in de eerste helft al, maar ook in de tweede helft. Dus kijken naar die kans die Fortuna, het is de MV om zeep hier op hier met een schot van Tobiasen. Maar een klasse redding hier van David Mul. Ja, van zo kort bij inderdaad pakt hij hem geweldig. Een heel belangrijk moment in de wedstrijd. Super redding. Kijken we naar nog een mogelijkheid voor MBV in de slotfase. Waar het op schoten aankomt van Boksel. Maar ook hier is hij niet te kloppen, de mannen. Ja, een hele goede reflex met zijn linkerhand. De bal gaat toch net onder hem door, lijkt het. Maar hij kan hem toch met zijn hand tegenhouden. Ook weer een heel goede, hier zie je het nog beter, denk ik. Pats, ja. Goeie reflex. Ja, super. Hele goede wedstrijd gekiept. En daarmee de zegen voor Fortuna Sittard veilig gesteld in de slotfase nog door Danny Schreurs. En zo wint Fortuna, mogen we toch wel zeggen, verrassend hier in de Geuzelt. Ja, absoluut. Niemand had dit, denk ik, ja goed, aan Fortuna zeiden misschien wel, maar niemand had dat van tevoren kunnen voorspellen. MVV had inderdaad thuis de laatste tijd ontzettend goed gespeeld, veel punten gepakt. Fortuna toch wel moeilijker, ook al winnen ze de laatste wedstrijd. Ja, hier in Maastricht wint bijna niemand, dus wat dat betreft mag Fortuna heel erg blij zijn. Absoluut waar. De 2-0 zege voor Fortuna Sittard is binnen. Een verrassende zege was het voor Fortuna Sittard. Tot zover vanuit de Geuzelt. Met de dank aan de mensen hier. Op 4 december, kan ik nog eens aankondigen, is de volgende derby live op L1 Televisie.
dat wordt een hele mooie wedstrijd hier tussen VVV en MVV. Ook mooie wedstrijden. Ja, absoluut. Ik ga er toch vanuit dat MVV, ook ondanks het verlies van vandaag, de draad toch weer gaat oppakken volgende week en bovenin mee wil draaien. Ja, en ik denk dat voor VVV dit jaar echt de kloppen ploeg is. Dus de kloppen ploeg, de kampioenschap, absoluut. Absoluut. Het is gezegd, VVV MVV op 4 december dus de volgende derby live op L1 TV. De wedstrijd en de beelden kunt u zo straks nog zien in L1 later. Ruime samenvatting. En anders kunt u morgen nog eens nagenieten van deze wedstrijd. Maar ook die van VVV tegen AGOVV. Morgen in ons sportprogramma vanaf 5 voor 6 op dit net L1. Fijne avond nog.